Dus die is die 8 april, de dag dat. Het rennen naar het werk de nieuwe rage onder het worden is. En eindekroos de nieuwe delicatesse is. En ben je veilig of moet je naar je computer in bind hebben toe de X-Apocalypse? Ja, goeie morgen zeg naar bind. De drie bedrijven die het in de race binnen voor de Friese onderneming van het dier binnen bekend. En één daarvan is het bedrijf Sios van de Gediek. Ik zat hier net goed en wel 2 dagen. Toen zag ik Gerrit Bada van de trap afkomen op sokken. En toen dacht ik, ja, dit is Sios. Die sfeer, ja, die is goud waard. Die vind je nergens anders. Een journalist die een moord pleegt en daar zelfs artikelen over schreeuwt. Daardoor gaat de eerste Friese thriller die takken hier op het witte doek te zien is. Het is een verfilming van het boek Bak van de Ljouwte krantenjournalist Sietse de Vries. Joop Wittemans het haarrol en Auke de Witte tekenen voor de regie en voor het scenario. Heren, welkom. Eerst om even in de sfeer te komen een stukje van de trailer. Wat zei je ervan? Ja. Oké, doen we dat. Weer een ongemak. Maar hij is wel dier. Zit het liek daarin? Nee. Maar het wel voor. Ja, het begint al aardig spannend te worden. Jo, ben de man van het scenario, van de regie. Dit boek, dat heb je lezen. Ik zal er een bijpakken. En dan herkennen mensen het eventjes. Ja. Waarvan toch jou een scène of misschien een hartstuk van toch ja, dit is een film. Weet je dat nog? Nou, dat was vrij in het begin van het boek eigenlijk al. Dat er, dan had hij die moord gepleegd. En dan besluit Bak om dat lijk voor te moffelen. En dan gaat er maar dat lijk een boetentaar. En dan wilde dat in de kofferbak van de auto van de vermoorde verstoppen. En dan zult er dat maar dat lijk om en dan komen er in de 40 fietsen zo. Dus dan kunnen dat lik dat ze gauw niet in kwijt. Dus dan moffelt er dat onder de auto en dan laat hij zelf ook onder die auto. Te wachten totdat die fietsers voorbij binnen, maar die stop je precies op dat moment. En die hebben dat beteerd van ze ben wat vergeten, dus moet ze nou waarom. En nou, ik zeg dat heel nog van me. Daar laat een lik laat er onder de auto en het is tjuster en hij heeft wat lampen erbij. En ik denk van ja, dit is filmisch. Ja. En dan maak ik de film, we kunnen nou even zien naar de man die dat boek schreven heeft, Sietse de Vries. Wij zochten hem op en we vregen hem wat hij er nou van vindt dat er een film komt en hoe dat eigenlijk ontstaan is. Achter het bureau op zijn werkkamer schreef Sietse de Vries zo'n 1998 manig boek en toneelstuk. Maar voor het Frieske Boekenwieke geschenk in 2012 kroepte de schreeuwjournalist achter het bureau van zijn duistig werkjouwer, de Ljouwter kranten. Ik was toen vrij had ik boekenweekgeschenk schreeuwen en dan hij eerst even een paar weken betinkt heet. En toen was ik 2 dagen later, ik was baaiend in het zwit, was ik wekker uit een dream en in die dream ging ik in vermoorden. En ja, dan kom je die mengeling van schuldgevoel, gewissensneed, maar ik de angst van ontdekken ze het. En toen dacht ik dagelijks van, ja, maar dit is een mooi gegeven voor een boekenweekgeschenk, een boekje van 110 pagina's of zo. En toen kwam ik op het idee, ik denk, wat, ik maak je een journalist van, de haatpersoon. Had 2 voordelen. Ik ben zelf journalist, dus ik hoef geen research te doen. En ik ken, dat ik dagelijks al in de holle van, ik ken een van mij dat die man bijvoorbeeld een politicus vermoordt. En vervolgens op een redactie komt en het wordt bekend dat er een moord gepleegd is. En dat die verslagjouwer de opdracht krijgt om daarover te schreeuwen. Joop Wittemans en Joke Tjalsma ben een paar hele goede spelers. Ik ga ze vaker naar jongen. En ik moet heel bekennen, ik dacht wel dagelijks van, er zitten een paar hele mooie dampende seksscènes erin. En ik dacht dagelijks van Joop en Joke op een keukentafel. Ik ben heel blij dat dat eruit zocht. Ja. Hey, oude rukduk. Hast er wat nog dan, Joet? Sher Bak hoorde even op me typen om de duistere klap op het schouder van Fijke Lans erop te heinen. Ik maak je in een kolommenkoer die kapvergunning voor 30 bm. Vrije tussen de fietsen, wat een romantiek. En dat op die leeftijd. Die BM binnen net ziek nevens een inspreker. U betrouwbare boan jette ik dat je hem te geren voortfiets binnen. Verdomme, nou ja. Maar een vlok maakt sheriff Arnold Schoenmaker een eind aan de kapvergunningsdialoog van zijn beide collega's. Hij zegt Landstra Bak onbarongen. Slokte, hieme. Toen kwamen de 4 woorden dat Sher Bak zo lang op wachten hier. Ze hadden hem beets van.
Ja, Joop. Zit er nog iets spannend naar te zien. Ik dacht even dampende seksscènes. Wat dacht je nou? Nou, ik denk, ach, waar weet. Ja, weet nooit. Ja. Dat is dat ik verteld? Op het begin, toen je het scenario kreeg? Nee, dat zei ik precies net. Maar wel dat er een relatie in zit. En dat die mensen wat met elkaar krijgen. En vrijen met elkaar. En dan liet ik het maar wel een regisseur worden. Ja, en een keer de krek van de regisseur. Joke, die zou het van nou leven net, hè? Nou, Sint-Wurg, daar show je toch wat minder seks. Als je naar die mooie Zweedse en Deense series show. Ja, de Killing. Ja, de Killing. Borgen. Daar zit, Ja, net. ja. Nou, de Killing en Borgen. Dat zijn toch series waarin een grote suggestie voorkomt. En ik denk eigenlijk dat het Sint-Wurg wat minder op de seks situatie en dan op een beetje spannend verhaal. En dat we op Friesland het ken ik net de mal van zelfs. Even waarom naar die man, die Bak. Dat is de haatpersoon. Die spelers dan. Wat loopt die on die rol aan? Wat zei ze? Wat loopt die on die rol, on die man? Dat weet ik eigenlijk nog net. Ik zit nog in het stadium dat we hadden promo maken en ik had gesprekken gehad met Auke. En dat klikte. Dus ik had eigenlijk meer kiezen in eerste instantie op de regisseur en het verhaal van de regisseur. En wat hij met die film wil en hoe hij die film opzetten wil, dan dat toch van hij je toch heel even in zo'n man. Ik bedoel, vies het verhaal mooi dan. Alleen, het is een prachtig verhaal. Ik had synopsis, ja, mooi. En, maar wat rekkert hij dan, Ron? Ik zou het zo net weten wat ik daarop zitten mag. Nee. Nou, dat is voor de regisseur nog een aardige uitdaging. Maar waarom Joop? Dit wat zou stellen dan? Nou, ik zie het op een gegeven moment met Sitsen te praten over het boek. En dat ik uit het boek nogal wat voortkrast heb en dan proteinaaie dingen erin schreeuwen heb. En toen zei Sitsen van, hij is al een hoofdrolspeler. Nou, ik zei, ik weet het nog net. Hij zei, het is wel eens een Jooptocht. Toen zit ik later met Pieter Zwart te praten, om hem het stoel te krijgen voor de omroep. Dus zei Pieter tegen mij van, hij is al een hoofdrolspeler. Nou, ik zei, weet ik nog net. Het is wel eens een Jooptocht. Oké, dus dat komt namelijk die ja, en ik heb met meerdere mensen gaan praten. En elke keer kwam Joop toch wel als en het karakter. Wat is dat dan? Nou, een beetje een goedaardige man die per ongeluk in situaties te landen komt en dan net heel de goede beslissingen neemt. Ja, zit het dichtbij bij jou? Kist dat spelen? Ja, zeker. Ja, dat hoop ik tenminste. Nou ja, want het zou lezen dat er gebeurt iets en het is maar het is zo is wat het is. Dit ben van die gesprekken van kerst dat spelen. Ik ken het pas spelen als we voor de camera staan. En dat in de eerste plak en dat is in september. En in de tweede plak is film wat oors als toneel. Als toneel dan krijg je een rol, als het hele stik. En dan kan je zeggen, ja, dat leidt me wel, dat leidt me net. In film was die extreem in een situatie inleven. En die situatie docht hem voor als de camera draait. En dan moet het gebeuren. En dat is wat mij aanspreekt in het werk, in het filmwerk. Ja, en hoe ik die rol opzetten, maar dat... Nou ja, dat is wel. Je hebt een grote druk op de schouders. Want laten we eerlijk zijn, dit is de eerste Frieske thriller. Er zijn natuurlijk tal van boeken, Frieske boeken, ik al verfilmd. Terug Steven de Jong onder oren. En uw smaak is heftig. Je zou dan krijg al The Killing, The Bridge, neem maar op. Midsommar Murders. Viel jou die druk, hè? Dat er heel wat komt. Dat is ik zo, want je bent amateur regisseur. Ja, precies. Maar aan de andere kant, als je er maar beginnen en je denkt van, een leuk verhaaltje, zou misschien wel een film in zitten. En je begint maar zitten praten, je ontmoet het enthousiasme, je begint maar een hele paar mensen praten, je ontmoet elke keer het enthousiasme. Maar Joop en Marjoke, en dan vertel je toch nog maar een heel kwart pad van het verhaal en je ontmoet dan het enthousiasme, dan denk je van ja, maar zoveel goede mensen om me heen, dan moet het tot iets leiden. Ja. En uiteindelijk, het zal net vergelijkbaar wezen met The Killing, want dat is een puur professional. Maar ik denk dat wij een hele mooie productiemaatje kunnen, maar zoveel kwalitatief goede mensen kunnen beginnen. Ja, en dat is bijzonder. Ik heb het aanstaan nog even kwart over hebben, hoe de amateurs. Nou even een setting die het Sietse de Vries in Sint-Holle het er ben even best te filmen. Dat op deze boord speelt de volgende scène met jou. Dus wethouder Geeke Jensma is voor het eerst te gast bij Sjerre Bak. Ze bedroegen leefde met elkaar, ik voor het eerst dus. En de ouderen, dan lezen ze jongen elkaar op bed.
Vies het slim als ik in opstek? Vregen ze een jaar in, maar de oorstekker in de oorslag. Tevreden leidt Bak op een recht naast haar. Eerst vernuiveren hem over de vraag, hij had nog nooit mijn sigaret zien. Toen sprong er doorheen om een ponsje in de keuken te halen van de eerste. Ze smookte net, rugveerde ze haar zelfs. Maar soms, als na het vrij en alle in dagen opbouwde spanning het lief uitbatst wie, waard ze opvallend terug wat misschien wel meer een zoegreflex als verlet van nicotine weer. Ze lijnen op een reg en stwarden naar de zouden zonder wat te sissen. Sjer Bak waard opvallend terug een intense zwitte, vregen hem maar of dit nog lok weer. Bist u echt atheïst? Ja, nou, ik zie het al helemaal gebeuren. ik krijg al onder het filmpje. Dit komt er al hier waarschijnlijk net in. Al die seksscènes met scrap. Nou ja, wat ik dan nog wel zin. Hey, maar amateurs, dat wil ik nog even over hebben. Want dat is wel de mux die erbij komt. Hoe is het dat zien hoor? 2 professionele haatelspelers. Maar voor de rest heel het amateurs. Ja, nou in eerste instantie moest ik daar wel even... stinde ik daar even over. Hoezo? Nou, dat zal ik je vertellen. Zo Auke die maar omdat Auke een duidelijk verhaal hier. En die zei van, zo Joop, ik ben amateurfilmer en ik wil een filmmeisje op dat boek. Dat wil ik zo goed mogelijk doen en wil ik liefst dat het een soort professionele uitstraling had. Daarnaast liet het mij mooi om amateurspelers in contact te brengen met film. Dus dat verhaal weer helder, duidelijk en eerlijk. En daar heb ik ja op zijn. En ik heb ook ja zijn op het feit dat ik dan eventueel workshops bij amateurs doen wil om in het filmgebeuren te laten komen. Wat oors is, en dat hier in het vakgesprek hier weer daarover, is dat Sint-Wurg, het is correct als bij subsidiënten en jildjouwers het woord amateur toverwoord is. Oh. Je moet subsidie aanvragen, maar dan moet je er toch iets met amateurs in verweven. En dan ga je kans dat je yield krijgt. En dat begint me zo langzamerhand bot irriteert. Dat we zien alleen wie dat mij moesten de allochtonen in de subsidie aanvragen. Met Rick van de Ploeg. En moest wat krijgen aan mijn jongeren. Dus iedereen zette er allochtonen en iets met jongeren erin. En dan terwijl ik denk, jongens, amateurkunst is amateurkunst, de professionele kunst is professionele kunst. En houd het wat uit naar. Ik ben heel bot voor amateurkunst. Daar wil ik niet door zeggen, maar die vermenging, ja, dat begint me wel eens wat te irriteren. Ja. Nou, laten we hopen dat het hier mooi bij elkaar komt. We moeten spelen nou afsluiten. De mensen nog even kwijt, kunnen gaan melden op acteurs. www.willewurk.nl. Oké, succes aansmoorden. De film en de opnames. Ja. Dit een mooi verhaal worden. Ja, dan nou naar de competitie van de onderneming van het jaar. Want Sius op de Gediek is een van de 3 nominaire bedrijven. Een jong bedrijf opricht in 2002 door Gerrit Baarda en Ed van den Brand. En nu werk je er haast 40 man in dit toch wel een beetje geheimzinnige bedrijf. Want ze werken in de medische sector, maar ook voor de nationale en internationale politie en de veiligheidsdiensten. Toen ik hier kwam werken, toen konden we met z'n allen niet, dat we naar 4 man onder een tafeltje. En nu eten we nog steeds met z'n allen, dus dat is net verhoor. Alleen dan in de kantine eigenlijk krijgen we het lied, terwijl we 3 keer zo grote kantine hebben. Sius maakt software en machines voor internationale veiligheids- en opsporingsdiensten. Het gaat hier om forensic en visual intelligence. Termen die het voorbij komen in series als CSI. En zo je net gauw verwacht op een Gediek. Begonnen met 2 man in 2003 en nu werk je er 38 mensen in dit high-tech bedrijf. Alles wat Sius doet, heeft een maatschappelijk doel. Zij hier de apotheker op een Gediek problemen met de controle van de medicijn. Wat ze in het verleden deden was dat ze elk zakje met de hand moesten gaan bekijken. Nou, je kunt je voorstellen dat het voor heel weinig zakjes goed gaat. Maar voor heel veel zakjes dan is het gewoon op een gegeven moment een probleem. Je maakt dat dan gewoon fouten. En zo ontstiert het idee van een machine. Cor Stienstra wordt bij Philips waaihellen voor de ontwikkeling. Bij Philips heb ik wel altijd gezegd, van als er een kans komt voor mij om in een klein bedrijf te werken, om daar iets op te bouwen, heb ik gezegd, dan wil ik het altijd gaan doen. Nou, dat was eigenlijk een soort moment, die kwam voorbij en ik denk, ja, als ik dit niet pak, dan komt hij misschien nooit meer voorbij. Dus ik heb hem gewoon aangepakt. En dat lukt. Nu staan er 122 machines over de hele wereld en worden er miljoenen pillen gecontroleerd en ben er haast geen flaters meer in de medicineverstrekking. En dat is vanzelfs goed nice voor de patiënt. Dit is de afdeling klantenservice, het domein van Luc Korhorn, die het eerst bij een gemeente werken.
Er mag een beetje speling in zitten, hè? Dat kan altijd een beetje voorkomen. Ik zag deze vacature voorbij komen. Mijn achtergrond is systeembeheerder, digitaal regisseur. Nou ja, een bedrijf wat opsporing en analysesoftware maakt voor de politie en allerlei andere overheidsinstanties. Ja, dat sprak mij heel erg aan. Zeker omdat het ook een beetje in mijn achtergrond zit. En daarop heb ik gesolliciteerd. En dat ging eigenlijk heel snel. Dat was woensdag solliciteren en maandags was ik al aangenomen. De software voor de automatische herkenning van video- en beeldmateriaal wordt met name gebruikt voor de opsporing van slachtoffers van kinderporno, om zo uiteindelijk de dieren te pakken. Een bijzonder doel dus. Als er een slachtoffer voegen is, dan kan er wat om doen. En zolang als je net wist waar het een slachtoffer is of waar dat is, ja, dan kan er nog niks van doen. En dan gaat het misbruik misschien wel gewoon terug. En daarom is het belangrijk dat de slachtoffers ook voegen worden, zodat het misbruik stopt. En het is toch bijzonder dat je steeds maar programmeren dat bereiken. Ja, dat klopt. En het is mooi dat het in heel veel gebruikt wordt. Een bedrijf met een bijzondere taak en een familiaire sfeer. Dat is wat opvalt bij Sius. Een van de mooiste dingen die mij opviel toen ik hier voor het eerst binnenkwam bij Sius. En ik zat hier net goed en wel 2 dagen. Toen zag ik Gerrit Baarda van de trap afkomen op sokken. En toen dacht ik, ja, dit is Sius. Dit is hoe het hier gaat. Dit is hoe mensen hier met elkaar omgaan. En die sfeer, ja, die is goud waard. Die vind je nergens anders. Ja, en of de grote baas Takum Week in de finale op sokken verschijnt, dat zullen we dan zien. Dan hebben we een live uitsturing van de verkiezing van Frieske ondernemer van het jaar. Morgen ben we weer bij een bedrijf dat nomineerd is en dan zorgen we bij Body & Fit op het Jereveen. Ja, als je een computer hebben die draait op Windows XP, dan moet je opletten, want van Utah had Microsoft op met beveiliging van dit oude besturingssysteem. En dat betekent dat je kon rennen op virussen en je kan je persoonlijke gegevens samen kwijtraden op het internet. Ik praat je verder over met mijn vaste gast, Schelte Mijnsma. Nou, heeft de laptop al vaar? Ja. Nou, eerst maar eens even beginnen bij heel simpel. Binnen nog een soort mensen die dit hebben? Nou, in heel Nederland binnen er nog 1 miljoen broekers van Windows XP. Daarbij mag ik wel zeggen dat protte ik zakelijke nog broekers binnen. Ja, want de regering, die heeft nog 1 miljoen investeren moeten. Ja. Toch voor een update die wij net krijgen. Dus. Ja, het is nog duister hoeveel dat ze betellen, hè, maar het gaat ongeveer om 4 miljoen euro wat ze aan Microsoft betellen hè, om nog iets langer support te krijgen. Maar de gewone mensen zoals wij en misschien heel veel mensen thuis die wat een oudere computer hebben, leuk. Ja. Hoe zit dat? Nou, die hebben eigenlijk, ze hier al een probleem, lekker te oorzaken, maar sinds Joert stopt het ik helemaal qua updates en weer ik lekken, want eigenlijk worden er continu nieuwe lekken ontdekt. Toch hackers, maar ik toch broekers. Dus er zitten protte fouten in het systeem. Het systeem is in 2012 gebouwd, dus inmiddels ik zie in Jelien. Dus ik kan je wel voorstellen, nou, maar de technieken van Joert, ja, dan is het al je veroorderen, dus het mat ik al je weer naar. Ja, dus als je nou thuis zit en denk heb ik dat ja of nee? Nou, even een simpele truc. Ja. Hoe kun je dat zien? Wat je hebt? Nou, eigenlijk heel simpel. Ik denk dat de meeste mensen gaan schermen als dat ik hier een no farm heb. Dit is Windows. Nou, waar je op klikken kist is hier links onderin. Daar kan ik nog start staan. Klikst op. Dan klikst je op configuratiescherm. Daar komen de meeste mensen net, maar dat is wel waar je wezen matten. Dan heb je een heel soortje aan opties. En je moet even ziekje naar de optie systeem. Dus dit is hem. Systeem. Gewoon naar de S-ziekje. Klikt erop. En vanuit daar krijgt je bovenin uw Windows-versie. Hier is juist dat het een Windows 7 Professional versie is. Dus deze versie is eigenlijk up-to-date. Is veilig, wordt ik update. Maar oorstel hier een Windows XP staan. En wat moet je dan doen? Wat moet je dan doen? Ja, dan heb je eigenlijk de optie om een update te doen. Een update, ja, dat is een optie. Dat is ik bewust. Waarom? Omdat de meeste computers die XP draaien binnen kocht van 2008. Dat zijn veroorderde machines. Als het op Windows 7 of Windows 8 voor draaien op een veroorderde machine, wordt het algemeen crasher. Dus eigenlijk moest het van tevoren testen, maar dat kan dus weer net. En dat kost 80 of 140 euro en dat is weer een protégeel. Ja, en daar heeft voor 250 euro heeft ook een nieuwe iPad leuk of een soort van Samsung ding. Ja. Dus dat is zeker het overwegen waard. Ja. Dus na je keepje. Nou, dat ondervonden wij ook. Wij gaan naar een winkel daar om te jaren van hoe is dat nou, maar dat Windows XP en het verdwijnen ervan. En dan krijg je dit soort tafereel. Want de mensen die dus net eens weten dat ze het hebben op een computer. Hij heeft een computer dus? Ja. Ja, ik. En wat draait erop? XP.
Nou, als je joet nog een upgrade doet, dan kan je in ieder geval nog een week vooruit. Maar veiligheidsoverweging zeg ik van, nou ja, kom alsjeblieft of naar de winkel of liet je hier even goed voorlichten. Ja, ik heb zelfs 3 computers met een XP eigenlijk. Ja, en ik heb geen idee wat ik helemaal mee moet. Dat ik zo maar ken, hè? Dat ze daarmee ophouden dan in één keer. Ik bedoel, er zijn zat mensen die nog Windows XP hebben. Hè? We hebben meer druk te houden, ik meer vragen. Oude weken hebben we eigenlijk elk weekend hebben we met ondersteuning van Microsoft hebben we in de winkels toen echt puur om te adviseren van wat budget het nou voor de mensen. Nou, daar hebben we natuurlijk een heel protte profijt van horen, ik protte drukte. Dus nou ja, goed, voor u is heel goed. Horeca en ik moest ik wat mensen extra inzetten oude dagen. Wat doe je al hier op de computer? Ja, telebankieren en wat surfen en net heel vol, maar wel belangrijke dingen krijg ik telebankieren. Dus ik krijg even een beetje overwegen en goed trofvreden bij de mensen van, nou ja, wat vinden ze belangrijk? Als je had mensen bijvoorbeeld alleen maar patiënten dan op een computer, dat is geen enkel probleem, dat kan altijd natuurlijk. Moeten we nu gelijk even geld aanschaffen voor een nieuwe computer? Bezuinigen, maar dat zit er niet in. Ja, dat hield dus voor een soort mensen op naar je computer. Zo, dus krijg ik al een nieuw systeem erop draaien, let ik in vaak net. Nee. Dus een nieuwe computerkeepje. Stel, ik denk, ja, ik heb er nog geen yield voor, maar ik heb dat XP wel en ik maak wel computer. Ja. Wat kun je dan nog doen? Nou, eigenlijk net zo volle. Je kan de internetkabel eruit loeken en dan verder natuurlijk. Dat is een optie. Ja, maar dan heb je geen internet. Nee. Ken ik nog want ik wil internet houden. Ja, maar dan, dat is echt net aan te bevelen op Windows XP, moet ik eerlijk zeggen. Maar als mijn zoon bijvoorbeeld zegt zo'n oude computer en die wil nog Spotify luisteren. Ja. Ken dat? Nou, het kan op zich wel. En als er geen telebankieren en transacties dat dan kist ze van, god, dat is redelijk veilig. Maar dan moest ik vaststellen dat een webcam bijvoorbeeld oernom kan worden met zo'n systeem. Dus als er een webcam op een Windows XP-machine en de list hem in stand, dan zou ik adviseren om de webcam uit te plakken. Dus bijvoorbeeld. het is vooral wichtig voor jonge ben, ik die het misschien. Of voor jonge ben, maar voor iedereen dat lijkt het mij gewoon net fijn om dat te weten. Nee, internetbankieren dus heel duidelijk, net wel. Nee, Windows XP en voordeel, kan ik wel even op in. Rabobank en ABN hebben beide Joet al aankondigen dat ze nog een maand lang het tolereren en daarna ik blokkeren. Dus over een maand kist ik al net meer Rabobank telebankieren of met ABN telebankieren op een Windows XP-machine. Dus het wordt ik nou echt forceerd, zeg maar. Ja. Oké. Nou, we weten dus dat de regeringen, een heel soort in China eigenlijk, die hebben dan nog een liedse uitwijvoen. Die hebben nog even wat je betellen. Maar hoe komt het nou verder? Is er in kwaad nog zo'n systeem wat ophoudt? En we hebben zwaar genoemd uit. Hoe zit dat? Ja, dit zal de trend worden. Het gaat alleen nog maar sneller en rapper. Dus waar je rekening mee moet horen, is dat systemen moeten aanpasbaar zijn. En eigenlijk in het verleden dachten we, nou, dit wordt het systeem en daar bouwen we alles op. Dat is ook de reden dat de overheid net makkelijk overstappen, want die werk je nog altijd met systemen die weer zo oud, die ben er nog een beetje op aanpast. Alleen het gaat al je zo snel en zo dynamisch, dat je moet er steeds meer rekening horen als je programma's keep of ontwikkel je, dat ze mij moeten kennen met de tiert. Ja. Dus dat zal ik de tendens worden. Is dat marketing? Om even in die termen te bluwen. Nou, het is gewoon een andere manier van denken. Je moet er gewoon, zo gaat het hele leven worden. Like het zo is. En met name in de zakelijke wereld, zoals dat al. Ik zou geen marketing nemen. Ondanks dat ik wel mijn dienst ben, dat het leuk is verkopen. Want elke keer als wat stops is wel wat nice. Van de andere kant, vroeger een computer koop je voor €1000. Nou is de computer voor €1250 al koop je. Dus ja, de prijzen zak je goed. Dus wat dat betreft is mijn advies, koop je naar je computer of tablet en ga dan weer verder. Alle hands aan dek. Lekker uit, Jan, dat yield. En dat is ook goed voor je economie. Let het er maar op houden. Ja, we gaan nog even een ooruitstapje maken. Want scootseverslag jouw Gjalt Jong is dwaande mij een heel bijzonder avontuur. Op het zeilschip de Bark Europa maakt hij een reis naar de Zuidpool en ik verder. En verbindt docht hij verslag van zijn belemmenissen. De aanroende weekend zielde de Bark Europa van Antarctica naar South Georgia. Het plak dat Ernest Shackleton op een van zijn ontdekkingsreizen verstoor. Intussen is het schip onderwijs naar Sint Helena. Het is misschien net heel omdat te zien, maar deze rots hier, het zit hier gewoon vol met pinguïns. En dan ben we zo nieuw al iets aankomen bij Elephant Island. Het toch Shackleton
schoftje oerlebje moeten hebben voordat ze weer verder komen. En dat schoftje dat weer dan toch wel even 4 maanden lang. Ja, Soes, daar sturen we jaloers op wijs op die prachtige reis. Nou, we houden je op de hichte van geld. En Zierenhuis hing het er wel even vanaf wanneer hij die beelden bij ons krijgt. Dat is net zo makkelijk. Ja, dit wie bient en ik wens je een hele mooie jong verder.